Als na tíren íasal, ha tuaha nach ille dal a rash gedaaien traditionte, gus ian talaf aatjige saulachel a havelig. Se behe himpli hekken tuaha nach dutjoch murk naijam. Han tua ville a furach wie ans een tjaulgekke een unie voor. Han tua nach seo wehe a horst suas, gus gia nach ian nasiente nen tíren íasal. In kerregop. Se seo in tían talaf aatjigis is anichtje ans een duig. Agus ha mes mór wieke in ian seo van de waai naar Gilje ook. Mijn vader is hier in 1922 geboren. En die was meer een natuurman. En wij zijn met mijn vader nog als klein kind mee het veld in aan zijn handen en nestjes kijken van de weidevogels. En daar komt de liefde vandaan. Hadden een blienichen, hij het na harven echkin het al rasch gemoor. Agus ha shin na over bruin ja. De gruttoort is een heel gezellige vogel, een mooie vogel, ja. Hij hoort er helemaal bij en het zou zonde zijn dat we die gaan missen. Maar dat er wat mannetjes gruttoort eigenlijk achter elkaar aan jakkeren in wezen en dan witte, nou, dat is toch prachtig. Het zou zonde zijn dat we dat zullen verliezen. Als na hochketen van het tíren íasal, kunt faaltje het keertgele miele per va abridigig. Samaan ju gaan je ach fichet zich hier genar of shin erakel. De verstoring door de trekken en door mensen in het veld, daardoor komen de predatoren op af en natuurlijk die ook wel een kuikentje lusten. Ha murk in een surrenja, agus ha realtas na duge het torst teich erigetje zo'n heur. Het agrarisch natuurbeheer kwam in de begin 90er jaren en dat was precies wat me paste. Dat je eigenlijk subsidie kreeg voor dingen die je niet deed. Hij boeien een jaar go enemelse surrenja. Het gaai agus gen bridig niet aan gesaveltje, agus gen taring in ier lustfjastdag menne viestakken willen kerrig op gob messel. Gaan jelle ietsjer zijn puischen viestakken naar toor galte glekkig. Het bedrijf wat er toen in de 70er, 80er jaren was, toen boerde eigenlijk iedere boer in Nederland op een manier dat ik nu doe. En dat moet je eigenlijk toch een beetje in de gaten hebben hoe dat toen was en waarom die Grutto het toen zo goed gedaan heeft. Ha murk kutjach getuksin nach heel aardig na hiedje een kutjige gehuus. Wat vooral voor de weidevogel eigenlijk en zeker ook voor de Grutto funeste is dat het steeds droger in het voorjaar wordt. De weidevogels moeten gewoon eigenlijk een zachte grond hebben om die snavel in de grond te krijgen, om die wormen eruit te krijgen. Haasje ik runjen moor genereneke voor uske. Gelopen dat je toch rond de 5 tot 10 centimeter water erop krijgt en daar willen die natuurlijk die vogels graag in fourageren, maar ook zeker eigenlijk in alle rust 's nachts erovernachten dat ze geen last hebben van predatoren, want die kunnen ze dan horen aankomen. Ik heb een boer op een 40 hectare, op een 12 hectare, daar mogen mijn koeien nu lopen tot 15 juni. Maar de rest van het land, het rustgebied, daar moeten de vogels broeden en daar moeten de kuikens op groeien. Dus en dat is eigenlijk helemaal rustgebied, dat is helemaal voor de vogels. Le tuahen niet hele agus buinen le je teul, ha murk raadje in de hokkelischen teich ergetje ha fern, voor een vuurtuinje ne gaan echkin. Ha een luchtteul shin gachutjechug, le wie een skuilig viesrach in mijn immerst. Den roe en ure ruschen, wie ik spees ik hulle tuurnach gaan een gaan een jerrenachke. Een grutto past niet meer bij een intensieve boer, zo is het. En gelukkig heeft de grutto het door dat hij op mijn bedrijf eigenlijk veel meer kans heeft om kuikens groot te brengen. En omdat het zo'n mooie vogel is, omdat hij eigenlijk voor Nederland zo uniek is en dat hij hier zo vaak voorkomt. En hij wordt eigenlijk bijna ik zou bijna zeggen een museumstuk waar we wijs moeten zijn van dat we dat niet willen verliezen. Het is een icoon eigenlijk voor het Nederlandse landschap. Lesjeshin ha lessen van de leichen in Jalaf tuanig als een tíren íasal agus aan een erin is sturig gumboernachken gaif peen agus gan ier gwehe. Gaan kaul vian de heuv shechteuv.